Joekzig, de podcast, wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl, hertverwarmend met keultechniek, Xi Eyewear en Barbecue Valley, de wereld van barbecue. Joekzig, de podcast, we zien er weer in de echte Joekzig, de podcast studio. Heel mooi aangekleed. Welkom, kijkers natuurlijk, luisteraars. Bij alweer een aflevering van de enige echte Jokers podcast. Hier zitten twee heren in de studio, die zijn aangeschoven. Eigenlijk heel erg in het geniep opereren binnen Jokers. Ze zien er wel, maar ze zien daar eigenlijk ook niet. En de huurs of Sussen vrijwel nooit. Alleen komende zaterdag floreren ze. Het zijn heren die onderdeel zien van het Hofbouwcomité. Mag ik zeggen dat het het meest illustre gezelschap is binnen Jokers? Ja, ik denk dat ze dat moet zeggen. Ja. Joep Schoeren, voorzitter van het Hofbouwcomité, welkom. Remco Kusters, de man die vorig jaar in ieder geval door half Venlo gebeld is geworden voor een hofbouwkaart. Zullen we het er dadelijk even over hebben? Wat we dat doen? Het Hofbouwcomité, het hofbouw. Wie begint ze? Waar begint ze? Wie werkt ze naar zo'n dag toe? We beginnen voor het hofbal, met het hofbal van het jaar daarna zo'n beetje. We denken na over een thema en we hebben al een oog op een of meerdere artiesten. Om die te benaderen of zelfs al te boeken. Dus zeg maar een 14 maand voor het hofbal zijn we al bezig met een hofbal. Lopen er dan niet heel veel zaken doorheen? Er lopen best wel veel doorheen, alleen we lopen op het eind van we zien het hofbal van dat moment aan het afronden. En kunnen al vooruit kijken dan, omdat de meeste zaken wel geregeld zien op de kaarten nog. Op de kaarten, nou ja, Remco, dan kijken we toch tegen even aan. Ik ben de man van de kaart, hè? Ja, sinds een paar jaar ben ik inderdaad de man van de kaart, ja. En wie wist dat geworden? Moest er dan een opleiding voor doen? Als ik huur wie geen mensen aan een kaart willen komen, als we hebben gemeld, als Joke zit gemeld, dit is uitverkocht. En dan staat die een naam en nummer ergens. Nee, het gaat gewoon via hofbal.jokers.nl natuurlijk. Iedereen heeft een heel mooie uitnodiging gehad. En op die manier kunnen ze zich aanmelden. En vorig jaar leeuw het gigantisch hard. En waardoor we op een gegeven moment een wachtlijst hadden van 150 mensen. En dit jaar was die wachtlijst wat korter. Alleen iedereen die vorig jaar wie te laat was, die waren nou als allereerste. Dus uiteindelijk waren we even goed 5 weken voor het hofbal al uitverkocht natuurlijk dit jaar. En die zes, die wachtlijst, zitten die dan bij dich in de woonkamer te wachten tot er eens een keertje over is? Nee, dat is een hele mooie Excel-lijst die ik op mijn werk bijhalte. Ja, want vroeger had ze het zwijtkamertje. Dat is nou gewoon allemaal, dat is eigenlijk nou gewoon een zwijtlijstje. Dat is een zwijtlijstje, inderdaad, ja. Wat gewoon van boven tot onder. En als er kaarten vrijkomen, dan wordt de eerste op de lijst benaderd. En nou zien er wat mindere mailtjes. Ik heb er nou een aantal in de mailbox staan en een paar op lijstje. En dat gaat allemaal een beetje tussendoor. Dus we zien op het moment vrij aardig bij. We zitten net voor het hofbal. Hebben die mensen pech? Of kunnen ze die waarschijnlijk toch nog wel blij maken, denk ze? Nou, er zullen er nog een paar komen. Want dan hebben ze natuurlijk een paar dag van tevoren. Dus er zijn er natuurlijk een aantal ziek, zwak en misselijk. En wat voor reden dan ook dat ze niet kennen. En dus is al enkele die op Facebook hun kaarten te koop zetten. Maar we hebben ze natuurlijk het leeftijd ze zich melden via onze website. Ja. Want daar kunnen we ze doorgeven aan mensen die er geen naartoe willen. En gebeuren er geen gekke dingen. Ja. 5 weken voor het evenement uitverkocht. Dat liet me geen buurlijke luxe als voorzitter. Ja, we hebben door naartoe gewerkt. Vroeger tot een paar jaar geleden, wordt de kaart ergens rond Kerstmis aangeboden. Dan kreeg ze de uitnodiging en dan mocht ze gewoon komen. We hebben dat echt weer naar voren getrokken. Eigenlijk het weekend na 11-11. Gewoon weer de uitnodigingen versturen en kunnen mensen hun kaarten al kopen. Puur om zeker te zien dat we de zaal gevuld hebben. Dat we weten waar we aan toe zien. Het onzekere proberen we weg te houden op alle mogelijke fronten. Dus ook met de bezetting van de zaal. Een aantal gasten. En dat is heel erg luxe. Dat liet me inderdaad ook. Maar het liet me ook wel dat mensen het weekend na 11-11 ineens met vastelovend bezig moeten zien. 11-11 is natuurlijk de zitting, komt er dan nog. En dan ineens het hofbal. Ja, dat klopt. Dus dat moest vooruit denken. Alleen iedereen die met 11-11 bezig is en met de zitting, die is ook wel bezig al met een nieuwe prins en met het hofbal. En wat we nou weten, hoe de ervaringen en wat we meekrijgen van de mensen zelf, is dat ze heel graag bij dat hofbal willen zien. Dus ook bereid zien om vroeger een kaart aan te schaffen. Dus als die kwaliteit goed is en we bieden dat aan, dan kweekt ze vanzelf de behoefte om die kaarten te krijgen. Zo hebben we er een beetje mee gespeeld. FOMO creëren. Ja, dat. Ja. Fear of missing out. Ja, precies dat. En die mensen die het nodig misschien moeten messen, die hebben tegen het liedje gestaan. Daar stonden er een paar normaal gesproken van het liedje. Ja. Maar we hebben er de laatste dag nog de nodige aan elkaar geholpen. Hey, en ik zag het net al, het meest illustre gezelschap, dat is volgens mij ook wel een beetje iets van vroeger, hoe het tijd voor sociale media.
Wie kan dat? Waar komt dat vandaan? Ja, wij opereren, dat klinkt al heel stoer, maar wij opereren een beetje op de achtergrond. En vroeger nog veel meer weer verrassingen georganiseerd. Dus er is zo weinig bekend over wat we mee bezig zijn. We delen dat nu veel meer. Hè. We delen nu met de ganse vereniging. We hebben ervoor gezorgd dat we de afgelopen 3 jaar, denk ik, uit alle commissies en comité's een afgevaardigde in een comité hebben. Die ook dat verhaal mogen uitdragen aan de leden van Jokers. Dus dat is veel meer bekend. Dat was eerst niet. Er kwamen ze nog afbal toe en dan moest je maar kijken wat er gebeurde. Was er die geld aan uit had gegeven. Prachtig. Maar ja, we hebben nu inderdaad zo weten te creëren dat het gedragen wordt door de ganse vereniging. En dat we de juiste mensen binnen ons clubje hebben zitten. Die van wanten weten. Op alle mogelijke vlak. Dus dat gaat van techniek naar chef kaartverkoop. Naar programmering. Naar aankleding van de zaal. Naar ontvangst van speciale gasten. Het maken van uitnodigingen. En zorgen dat er een lijn is, een verband. Dus zeg maar vanaf de uitnodiging tot aankleding van de zaal. Dat allemaal klopt en op elkaar afgestemd is. Moet dat eigen gans vol zien? Ja, lees wel. Het is natuurlijk heel erg lastig om dat voor elkaar te krijgen. Maar we doen het wel. En daar zien we die 14 maanden van tevoren al mee bezig. Dat thema van volgend jaar, dat weet zich ook. Dat weten we eigenlijk al. Dat wordt de verrassing, die wordt onthuld ergens in november. Maar we weten dat al en we kunnen door op gaan voorbeduren. En iedereen kan door zijn eigen idee en gewoon geven. En vormgeving doen aan dat thema. En merk ze dan ook dat een bepaald thema eerder aansluit, bijvoorbeeld hoe het verleden jaar? Hè? Of is het toch zoiets dat mensen denken, nou, hofbal is daar, al leuk, mooie uitnodiging, daar wil ik naartoe? Of denk je als ze die met een beerveldje uitnodigen, dat ze ook wel komen? Nou, ik denk, een beerveldje misschien wat extreem. Maar ik denk dat de mensen wel graag willen komen, zeker de laatste jaren weer. We hebben natuurlijk een tijd gehad dat wij vonden dat er ook een hofbal een artiest van naam moest staan. En dan bedoel ik zeker nu nemen we een ACQB-artiest in Nederland. Daar zijn we eigenlijk van afgestapt, een aantal jaar geleden. ACQB? ACQB-artiest. Oké. A of B. ACQB. Ja, dat is als een bekende afkorting. Ja. YMCA, man. Ja, precies. Maar daar zijn we natuurlijk van afgestapt. Vrij recent waar. Sander Buzen hebben natuurlijk... Wordt er niet duren dat er niet ACQB-artiest is? Nee, dat was... Maar dat hebben we gedaan, omdat dat paste toen bij de band die we Absoluut. hadden. En er was best wel een vraag nog. En wil ze een A-artiest hebben, CQB, dan, of andersom, dan moet dat wel iets zien wat we allemaal tof vinden. En dat is niet altijd het geval geweest. En met Sander Buzen wisten we zeker dat ik heb zijn garantie. En de link met Venlo. Dat kijken we toch ook de laatste jaren wel nog. Blijkt goed. Zien bandjes vroeger, die repeteerden en die speelden. In de basis speelden die Volumia. En die begosten op de parade met de eerste kleine optredens. Kumboet grotendeels uit Maastricht. En die hebben die goede herinneringen aan Sander de Buzen, goede herinneringen aan Venlo. Dus we kosten dat ook een beetje benaderen. Dat spreekt een beetje plat. En dan kreeg ze een extra lading in zijn optreden. En daar zoeken we echt wel nog. Die verbinding met zo'n artiest of met artiesten. Dat moet wel passen in het totaalplaatje. Is het dan ook een beetje, want je zegt, er wordt gezocht naar een thema. We hebben nu het thema in de stijgerstond voor volgend jaar. Kijk je dan ook een beetje naar de programmering? Ja, we kijken heel sterk naar de programmering. We weten nu al welke artiesten dat we... Maar ook dat het bij het thema huurt? Ja, zeker. Ja, absoluut. Probeer het gans aan te stemmen. Dus natuurlijk dit jaar... Romeins is lastig om door een Romeinse joegspel neer te zetten. Maar we hebben wel een aantal kleine... Geef het die nog? Nee, denk het niet. Maar misschien dus, als we dat willen, dat we er wel een kunnen umtoveren. Maar we kijken wel naar een stukje muziek wat past in dat thema. Dan is het misschien met de overture of met het uitroepen van het raceplan zelf. Maar goed, ik wil Friede goed gezond als ik het goed begreep. Dan zult je het zaterdagavond bij de Umroep op de Jokers TV zeker gaan zien. Voor de mensen die niet in de zaal zien. Hey Remco, leg eens uit. Er zitten dus vanuit alle comité's en commissies en commissariaten binnen je ook zit een aanvaardiging binnen het hofbalcomité. Nu is het fabeltje een beetje dat de print of de vorst toch ook een rol in heeft en door zijn prinsenkeuze op afstump. Hoeveel contact is er met de vorst? Nou ja, er is eigenlijk weinig contact van tevoren met de vorst. Dus eigenlijk wordt het thema van ons hofbal pas besproken in de raadsvergadering van oktober. Dan wordt het voorgesteld aan de raad, dan wordt eigenlijk verteld wat we allemaal gaan doen. Dus wij zien eigenlijk van, laten we zeggen, na de vastelovend een paar weken daarna, als we de evaluatie en tevens het begin weer hebben,
Zien we al bezig met het thema en LabTed tot oktober. Dus de Vos heeft geen flauw idee tot oktober wat er gaat gebeuren. Dus of dit moet een paar mogelijke hoerigheden op de achtergrond hebben... en dan zoeken zich terrein en hoed op dat moment. Dit past bij het thema. Maar gevoelsmatig denk ik niet dat dat het geval is. Ja, want een paar jaar geleden natuurlijk een Frans thema. Toen wordt er heel snel gezegd Frans Pollux geprint. Ja. Want Frans. Ja, dat zullen ze maar kennen. Zou ik leuk om er natuurlijk een beetje mee te spelen. Ja, maar het is juist ook wel dat de thema's die we gekozen hebben... dat tot ook wel een verbinding is te vinden met de nieuwe en zijn adjudanten. Ja, er zijn toch mensen op de achtergrond misschien wel heel stiekem mee bezig. Ik weet het niet precies wie dat werkt, maar het zullen ze maar kennen. Maar het is dus niet, dat uit de wereld helpen. De Hofcomité heeft helemaal niks te maken met de prinsenkeuze en andersom met de Vos niks te maken met de thematiek van de Hofbal. Nee, gelukkig zien dat twee aparte werelden, zeg maar. Wies oktober, dan komt het voor de Vos door naar B, voor ons niet. We gaan gewoon als Hofcomité gewoon door met het organiseren en met de dingetjes doen die we doen. Alleen er zit er dan einde aan de tafel als we uitleggen en de rood wat we precies gaan doen. Ja, dit werd ook verweten we dat doen. Dat weten we nooit. We organiseren en we hebben geen idee voor wie. Dus, en dat komt pas voor ons ergens op Hofbal zaterdag, 's middags, wordt dat voor ons pas duidelijk. En dat is ook een hele goede verrassing. En dat mag ook wel een beetje tussen. Normaal is het is per slotverrekening het feest van de noerigheid, voor de noerigheid. Klopt. Voor het dreespan, door 2 niet te kort te doen. Remco kan me best aanvullen dadelijk. Maar we hebben natuurlijk afgelopen jaar een hele vervelende adjudant gehad. Ja. Van den Hout en de Randwees. Dat was niet Martijn Bakkes. En dat was niet Martijn. Dat is ook bij ons in het Hofbalcomité. Dat wist alles. Dat wist echt alles. Waren er niet ook de man die... want mensen die... Ik zit zelf ook bij het Hofbalcomité, dus het is een beetje vroeg naar de bekende weg. Ja. Maar er was ook nog eens de man die zag... we moeten ergens anders uitkomen. Ja. Toch? Dat klopt, dat was inderdaad geen idee. Ja. Maar volgens mij waren dat wel voor dat hij wist dat er bezel zitten. Ik denk het wel. Ja. We hebben dat ook al besproken. Maar het was opvallend. Achteraf. Wie dat hij zich met details bemoeide. Het wel wie van dacht. Dat is allemaal... Nou ja goed. Als ze zich daarmee wil bemoeien. Dan laat hem ze in de gang begon. Maar de middag. Ja. Wie er ineens achter en neven. En toen ineens voor ons stond. Ja, dan weer een hele hoop dingen. Die werden dan wel duidelijk. Ja. Dus, maar in antwoord op die vraag. Nee, we hebben geen idee. Niemand van ons heeft een idee. Behalve Max dan. Ja, dat werd echt pas zaterdagmiddag om 2:30 is dat voor ons bekend. En dan mogen we nog de mond houden tot zoveel natuurlijk. En wat geeft ze dan... Wie ziet dan de rest van de zaterdag te goed? Ja, we gaan weer verwachten inderdaad om te gaan kijken weer Dreespanbuurt. En daarna gaan we naar de Maaspoort toe. Dus Die moet eigenlijk toch afzien. die is af, maar we willen toch alles met zekerheid even nog controleren. Dus we maken een volledige ronde door de Maaspoort. Om nog even alle details door te lopen. Of alles schootstijd, of alles klopt. Nog even bij het leeg, bij het geluid. Eigenlijk alle details weer nog een keer doorgelopen. Samen met de mensen die er verantwoordelijk voor zien. Zodat we ook zeker weten dat het service allemaal goed gaat. En dat er eigenlijk graag aan de verrassingen bij zien. Geen verrassingen. Het begint nog veel eerder. Hè? Want op donderdag zien mensen van de TC... De technische commissie, die zijn al bezig. En Jokers TV is al bezig met het leggen van kabels. Met het bouwen van delen van het podium. Op vrijdag, de ganse dag zijn die bezig met het inbrengen van decorstukken, uitlichten van alle zaken. De Hofkapel komt vrijdags al muziekinstallatie naar binnen te brengen. S'avonds is er nog een repetitie met de rood. De knieën die moeten weten wie ze moeten lopen en wie ze zich moeten profileren op de bühne. Er wordt gespeeld alsof er al een dreespan is en die weer ook aangekleed. De prinsengaders erbij, de dansgaders erbij. We hebben Jokkers Toekomst nog erbij, die repeteren om de dag erna op het matinee prins of prinses uit te laten komen. Die repeteren ook. Dus die ganse procedures. Dus er is al 2 dagen vol op actie. En daar zijn een man of 100 mee bezig. Als je het allemaal bij elkaar optelt, dan zien dat aardig wat mensen die ervoor zorgen dat als we vrijdagmiddag of zondagmiddag rondrennen, dat het dan ook echt klopt. Want het is een behoorlijke operatie om de hoenderstal ook kloot te krijgen, toch? Het is een ja, ik zeg al een beetje plat gezegd, het is een betonnen bak die we inrichten. Het is natuurlijk niet gans woord, maar het is een prachtig gebouw. Maar de zaal is in principe leeg. Met 4 wanden en een vloer en een bühne en een plafond. En daar hing heel veel techniek in. En dat eigen ons toe. En daar wordt ons eigen pleitje mee gebouwd.
Echt tot in die detail wordt er nagedacht. En die 14 montes aan de diamant schaafs. Ja. Dus we werken aan decorstukken, we werken aan in dat thema. Hè? Dus als morgen Zeus, dan Zeus dat de floppy nummer weer, dat de entree al gans in stiel is aangebracht. Er is wat praktisch gedaan met de Prinsengalerie. De zaal zelf ziet er fantastisch uit in detail om die Romeinse stiel naar voren toe te rollen. En overal zijn mensen mee bezig geweest. Van alle commissies, iedereen heeft al een taak of meerdere taken aangehad. Het is een totaalplaatje van de ganse oven natuurlijk. Ik bedoel, dus niet, we lopen in de zaal en we gaan kijken waar de nieuwe prins wordt. Maar de wil zal meegenomen weer vanaf het moment dat ze binnenkomt. Dus de geest in de jas ophangen, de komt onder de beurs al meegetrokken en meegezorgen in het gevul van de oven. En zo loopt ze ook de zaal in en dan krijg ze als het goed is een beetje een wauw gevul van kijk wie het er allemaal mooi uitziet. En dan gaat de oven voor dik beginnen, maar dan is ze eigenlijk al begonnen. Dus het gevul is er al, de rest mag het af. Probeer ze dan niet ook eigenlijk dat gevul al een beetje over te brengen op het moment dat in november die uitnodiging in de bus valt? Ja, zeker. De uitnodiging is er zeker op aangepast. En alles wat er tussendoor nog gebeurt natuurlijk. Ja. Ik zie natuurlijk enkele berichten ook over social media die er allemaal met mij werken. Om dat gevul over te brengen, zodat de mensen ook ergens naar uitkijken. En ook dat gevul krijgen op het moment dat ze binnenkomen. Dus de Romeins, kunnen we de vors en de toga verwachten morgen? Of met een krans? We hebben er even gedacht om een lauwe krans en op zo'n bed naar binnen te sjouwen. Maar, of om een scherm te doen. Een scherm doen. Misschien dat andere mensen een scherm hebben. Dat denk ik niet. De chef het protocol had er andere ideeën over, dus dat ga je hem niet weer. Dat is zand. Maar er weer de PNP maakt grafisch werk. De kaart zelf is natuurlijk verwies op alle mogelijke manieren naar Romeins. Maar er weer ook filmpjes gemaakt, social media posts en dergelijke weer gedaan. Dus dus er wordt erg veel aan besteed. Ik wou er nog één, want er wordt natuurlijk altijd een beetje ondergesneerd. Maar de ganse oven begint met binnenkomen. En mensen hebben zich opgedoft en zien erop zien alles zie ik zo uit. Zien in 20 minuten tijd moeten door dikke 1000 mensen door een klein gangsje naar binnen weer geleid. Naar boven, de jassen kwijt, naar onder toe op weer gemaakt weer geleid. Dat in 20 minuten tijd, dan moet een commissie van Remco met zijn afdeling, moet dat even voor elkaar krijgen, voordat de oven begint. Dus dat alleen al vind ik al fantastisch om te zien, dat lukt. En dan de rest van de oven nog. Want destijds ook gewoon dezelfde scannen alles. Ik stond er ook bij, zeker ja. En via mensen van onze commissie die alle kaartjes afscannen. En ik stond er eigenlijk een beetje bij mij te kijken of er niks misgaat. Want er zien er ook af en toe een paar die de verkeerde kleur scannen. En dan gaan we even checken wat het probleem zit. Oké, dus maar ik kan wel zo dat er een beetje gevoeteld wordt? Nee, ik denk dat er in principe nemens is die bewust voetelt. We hebben 2 jaar geleden wel een incident achter aan de rookdeur gehad. Dat mensen probeerden naar binnen te komen. Wat toen ook gelukt is trouwens. Maar die hebben uiteindelijk wel weer de route gevist. Maar dat was een beetje een ludieke actie. Maar dan ga je natuurlijk nemens zich compleet opdoffen om te kijken of ze stiekem naar binnen komen. Sunt van de Meute. Ja, dat denk ik ook. Want niet Sunt van de Meute is. Wie vindt je de stil? Ja, die zitten heerlijk. Dat zien, is dat een Venlo's Blieringsfabrikaat? Ja. Ja, dat zit heerlijk. Leolux. Ja, lekker. Fijn stokjes. Ja, echt. Ja, dan kunnen we ze zeer erkentelijk voorzien. Die kinderen zo een meenemen, neem ik aan. Ja, zeker. Ja. Ik weet niet of het in de auto past, maar Ja, past. Ja, dat is ook wat we doen aan alle gasten. We hebben nog, dat is ook wel snel aan voor baby's gelopen. Iedereen kreeg een stoel mee. Waarom stonden er 24 in de gang? Nou, snap ik het. Door hem, Leuk, man. juist, ja. Tof. Ja. Hey, zaterdag, hofbal. Wat kennen de mensen nou die niet gewoon worden denken die van verrek, vond je moet er echt op die bij zien. En de mensen die wel gewoon, waarom kunnen ze zeggen van zorg er zeker dat er ook zin in is. Het programma is een opeenstapeling van feel good. Echt een goed gevoel, Venlo's gevoel. Wordt gepresenteerd. De opening die is zo Venlo's als men kan zien. Ik kon er nog niet al te veel over vertellen, maar meer Venlo's dan dat kan het echt niet weren. Daarna kregen we de intocht van de rood met alles wat we hebben aan geuniformeerde jokers, gardes, de rood zelf, onder begeleiding van Jokers Hofkapel. Als dat eenmaal op de bühne staat, gaat het spul lopen. Dan wordt er een nieuwe show opgestart. We noemen dat de Oetroep Act. Die redelijk spectaculair is en waar de nieuwe prins, of de nieuwe dreespan wordt gepresenteerd. Als die er zien en geïnstalleerd en we zien er een beetje aan gewend, dan neemt de Hofkapel het over.
geven we een podium aan de herzanen, wat we altijd doen. De jeugd kreeg een kans bij ons. Heel tof altijd om te doen. Vervolgens de winnende leedjes. De Hofkapel speelt nog een paar nummers. En dan beginnen de grote acts sloeten erop aan. Dus een classic is een concert die met een aantal echte verrassingen voor de dag komt. Veel mensen kennen er. Maar niet wie dat nog gaat gebeuren. De verrassingen zullen bijzonder zien. Er wordt gewoon een spectaculair iets. Afwisseling met een DJ. En we sloeten de avond af met de Hofkapel weer. En die weer nog een keer vergezeld met de Hofbalzingers. En dan rond Eindhoven sloeten we de avond af. En dan, volgens mij, werd het eens wie snel dat de tijd voorbij is gegaan. Mocht ze dat geweld, dat Venloze geweld, mocht ze even uit willen, dan zien er nog 2 andere locaties in de Maaspoort. Waarop een ander Wies Entertainment wordt gebracht. Maar overal met een Venloze huisje. En overal kent ze die eigen beleving wel krijgen. Geen moment om zich te vervelen. Dat is waar we naar streven. En er moet echt een Venloze klik in zitten. En een dieke. Een dikke klik. Destijds dus vooral bij de binnenkomst van de mensen, dat Zuid dat allemaal goed verloopt. Als de laatste binnen is het dan ook voor dich sliepzaar van je? Of, Nee. Ik heb ook de eer om uiteindelijk de nieuwe prinsenfoto op te hangen. Nou. Dus op het moment dat op de bühne... Is die al toestand, die foto? Nee, die hebben niet toestand. Nee. Die komt letterlijk ietsjes van tevoren in de Maaspoort. En die staat nog ingepakt. En die mag pas uitpakken op het moment dat de hoeigheid op de bühne staat. En die komt dan in de Prinsengalerie te hangen. Dus dat hoort er voor mij bij. Zo weet iedereen natuurlijk van het Hofbouwcomité een taak. Hè. Sommigen begeleiden het dreespan, sommigen begeleiden dadelijk de andere gasten. Hè. Dus de gasten die uitgenodigd zijn door het dreespan. De familie. En zo weet ieder zijn eigen taak. Maar dat is één moment. Dat is één moment dat we nog een keer bijeenkomen. Dat is een traditie die we als Hofbouwcomité hebben. Dat is bij de achterste bar, rechts bij de deur waar de rood dat die binnenkomt. Op het moment dat het programma loopt, dan stonden we door allemaal bij elkaar. Dan weten we, want dan zien ons grote zeg maar, geregeld is gedaan. Ja. Dan zijn de struikelpunten eigenlijk verbeterd. Ja, als we doorstonden, weten we dat alles goed gaat op ten hoofd. Dus dit pakken we, dan zien we dicht toch. Zeker. Dank hier voor de komst. 22 minuten precies. Nou, dat is bijna alsof het een duivel door mij speelt. En een duivel die moet nog goed komen. Dat is vast geloven zondag pas in stijl. Gewoon nog even. Nou, amuseer je toch. Hier ontzettend veel plezier komende zaterdag. Morgen, mag je wel zeggen. Ja. En zullen ze het weer zeggen? Zo'n goeie hebben... Die hebben we nog niet gehad. Dit jaar, dat wordt de beste. Dank nog. Zoals ieder jaar. Geluisterde naar Joek zich de podcast. Aangeschoven waren Joep Schoer en Remco Kusters van het Hofbouwcomité. Hier en dank u wel. Graag gedaan. Joek zich de podcast wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl, hertverwarmend met keultechniek, Xi weer en Barbecue Valley, de wereld van barbecue.